Zo, dan gaan we nog een kleine walkabout rond de kajak doen. Voor ik te water ga. Ik zit hier voor de kust van Noordwest-Bretagne. Strand afgegaan, daar is het zandstrand. Er zijn alle vakantiegangers. Beetje een bewolkte namiddag. 30 juni is vandaag, of 30 juli is vandaag. Nou, even de kajak laten zien. Aan de rechterkant zit dus de zeilmast met het zeil. Die zit vast. Waar je ook de roeiriemen vast kunt doen aan het midden. Op het achterschip zit hij met het touwtje waar die aan de vast moet. Mastvoet heet dat gaat, zit hij hier vast. Nou, wat reservespul op het achterschip. In de waterdichte tas. Nou, het zeilroer erachter. Aan de linkerkant zitten de peddels. Hierachter zitten trouwens ook nog de hengeltjes, links en rechts. Die zet ik straks nog even vast. Nou, het middengedeelte is het zitje. Met een Hobie Comfort Seat. Nou, 5-6 keer gebruikt en tot volle tevredenheid. Veel minder een houten kont dan voorheen. Dus dat is een aanwinst. Nou, links waar ik het roertje bedien zit ook de visvinder. Dieptemeter kan ik beter zeggen. Hier midden ingebouwd zit, aan het midschips zit een, heb ik een dingetje vastgelijmd waar de accu in zit. Nou, achter middenin zit de transducer. Zo misschien nog een beetje zichtbaar. Nou, die kan zo dan wel weer dicht. Nou, voorop heb ik de mast, de bovenkant van de mast nog even vastgezet aan het voorschip. Touwtje vast, zodat dit niet in het water gaat ploegen. Dat hebben we één keer gehad. Dat was ook niet echt een succes. Nou ja, dat is dus een beetje een walkabout rond de kajak zoals die er nou uitziet. Nou, hier zit nog de stang voor de sidekicks. Die zit er nu los in, want die is eruit getrokken als het ware. Toen ik met volle gewicht alleen maar op de sidebars, de sidekicks rustte. Dat was geen succes, dus die moet ook nog eventjes anders vastgezet worden. Nou, dat is het wel. The battleship before she goes to sea. Mooi ding. Nou, dan gaan we nou wel even een fijn stukje vissen. Even met de opkomend tij. Zo. Dit komt straks allemaal onder water te staan. Rotskust. En die kant gaan we straks eventjes uit. Dus... Jibberdi, jibberdi.